Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to een nieuwe adventure met Boyke. Vandaag gaan we iets lekkers, iets simpels, iets makkelijks maken. Vandaag gaan we lekker lapis maken. Surinaamse lapis. Ja, je zal denken, wat is Surinaamse lapis nou eigenlijk precies? Dit is een heel mooie, lekkere pudding. Ja, lekker op de Surinaams. We gaan het zelf maken, homemade en niet uit een pakje. Nee, zeker niet. Want je weet, homemade, als je dus iets homemade maakt, is het altijd natuurlijk veel lekkerder. Omdat je dus liefde en aandacht in stopt. Ja, vergeleken met pakjes. Oké, hop on and let's go on this cooking adventure. Oké, wat we dus nodig hebben is 700 ml melk, snufje zout, ja, 130 gram maïzena, ja, 250 gram suiker, 400 ml kokosmelk, dat is het blikje, een beetje kleurstof van hoe ziet het eruit en een theelepel amandelassentie en een theelepel vanilleassentie. Ja, dat moet hem zijn. Nou, dan beginnen we eerst met het pannetje op vuur. Ja, op een laag pitje. 700 ml melk. Een blik kokosmelk, 400 ml. Nou, en dan gaan we roeren. En dan gaan we nu de suiker bij doen. 250 gram suiker, mensen. En dit blijven roeren. En dit gebeurt allemaal op een laag vuurtje. Ik heb 130 gram maïzena heb ik al afgewogen. En dat samen met 100 ml water ga ik het mengen. Dus als het melk aan het koken is, dan doe ik erbij. Ja. En dat gaan we blijven roeren. En het kunst is echt blijven roeren en op een laag vuurtje en dan zachtjes blijven roeren. Ja. Nou, we doen alvast eventjes de essentie bij. Een theelepel ja, vanilleessentie. Ziet u? Theelepel vanilleessentie. Amandelassentie. Theelepel amandelassentie bij. En het begint al meteen lekker te ruiken. In de Surinaamse keuken wordt de vanille en de amandelassentie heel vaak gebruikt. Dus ja. Oh mijn god. Echt. Nu ruik ik echt het lapisgeur al. Ja. Nou mensen, dit is best wel makkelijk. Dit is heel makkelijk. Ik zou zeggen, probeer het zelf uit en laat het in de comments weten. Ja. Want dit is echt makkelijk. Dit is dit is echt heel makkelijk. Nou, de melk is nu aan het. De melk gaat nu bijna koken. Ja, dus dan heb ik op een laag vuurtje gezet. Nou, oké mensen, nu gaan we dus de maïzena inzetten. Niet alles. Beetje bij beetje met water. En dit blijf je roeren. En dit blijf je roeren, blijf je roeren. Weer de helft bij. Dan blijf je weer roeren. En hij wordt steeds dikker en dikker. Maar blijven roeren.
dan de laatste. En ook dit blijf je roeren. Intussen is het melk goed warm. En dit is ook al goed. Ja. Dan gaan we dit langzaam bij het melk doen. Oké, roeren we nog even met het melk. En dan gaan we dit, de maizena, die ik aangemengd heb met de water, die gaan we dus erbij doen. En je zult zien, het wordt steeds dikker en dikker en dikker, maar blijven roeren mensen. Op een laag vuurtje, hé. Op een laag vuurtje blijven roeren. En hoe weet je dan wanneer het gekookt is? Ja. Het maizena moet ook koken natuurlijk. Als je gaat bluppen. En niet een snelle blub. Nee, hij moet een langzame blub hebben. Laat ik het zo zien. Als hij eenmaal op temperatuur is. Ziet u? Als je een RSI-arm hebt, ja, dan is het wat moeilijker. Dan moet je iemand anders vragen. Tegenwoordig, als je last hebt van je arm of wat dan ook, dan moet je iemand anders vragen om te roeren voor je. Nou, zo niet, dan kan je dat makkelijk zelf. Of je kan met je andere hand natuurlijk roeren. Tuurlijk, er zijn nog heel veel YouTube-kanalen die dit gemaakt hebben, maar ik vind dat ze net, ik heb een paar gekeken natuurlijk, en ik vind dat ze net de allerbelangrijkste, of ze laten net niet alles zien hoe dat hoort. Ja, zo kan ik het ook natuurlijk. Maar bij Boyka is gewoon echt, mensen, bij Boyka is what you see is what you get. Geen trucage, geen neppigheid, geen clickbait. Nee, what you see is what you get. Zeker. En ik vertel het je ook eerlijk hoe ik het gemaakt heb. Ja, en wat zijn de moeilijkheidsgraad. Dit is echt een heel makkelijk recept. Niet zo moeilijk. Dat kan eigenlijk iedereen. Het enige wat je moet weten is dat je goed moet roeren. Of moet blijven roeren. Blijven roeren, ja. Nou mensen, kijk, hij begint nu te bubbelen. En zie je? Net dat blub, blub. Ja. Wat we gaan doen is nu, hij zal op een laag vuurtje. Ja. Dan gaan we de helft van overgieten en de helft laten we gewoon in de pan. Ja. Boyka laat dit zien, wat anderen niet laten zien. Dat je ook je bak even invet. Gewoon een filmlaagje. Niet meer, niet minder. Gewoon dat het zometeen wat makkelijker uit te halen is. Ja, oké. Hier heb ik even 2 handen voor nodig. Maar ja, oké, ik heb geen 2 handen. Oké, hier gaat hij dan. De helft. Dit zetten we dan een kwartier in de koeling. Ja, hier gaat hij. Doen we nu hier een paar druppels rode kleurstof. Volgens mij is het te veel, maar oké, maakt niet uit. Oh, valt wel mee. Nou, we hebben een kwartier in de koeling of in de koeling gezet. En nu doen we de andere, het gekleurde, doen we erbij. Mensen, doordat je dus
eerst het onderste gedeelte dus in de koeling zet, krijg je dit onderscheiding. Anders wordt het één zootje pap. En dat wil je niet hebben. En dat laten heel veel YouTubers dit niet zien. Ze wijzen de tips en trucs niet. En dat leer je wel bij Boyke. Bij Boyke leer je echt de tips en trucs. Want ik vind van, hey, je moet het delen. En niet alleen half delen. Deel het zoals het echt hoort. Ja, ja toch, kijk. Dus, en dit zet ik dus dan nu weer in de koeling. Ja. Nou, oké mensen, dit is het eindresultaat. Dit is het eindresultaat, zoals je kan zien. Kijk. Nou, lieve mensen, kijk, het ziet er heel mooi uit. Het ziet er ook heel goed geslaagd uit. En het ruikt ook heerlijk. Ik zal even een hapje nemen. Echt lekker. Nou, hij is niet te zoet. Hij is gewoon normaal. En ook het smaak is normaal. Echt lekker, lekker en makkelijk. Nou, ik kan dat geen geheimje verklappen. Dit kan ik makkelijk opeten. Ja, lekker. Dus het is meer weer van als je dus een feestje hebt, is het een heel snel en makkelijk gerecht. Ja. Ziet u? Gewoon heerlijk. En maak het nog uit hoe het roze smaakt. Of het witte. Nee, het maakt niet uit. Het is alleen voor het optiek ziet het anders uit, maar verder maakt het niet uit. Nou, zoals je kan zien is hij bijna op. Hij is heel lekker, ja zeker. Oké, nou mensen, tot de volgende keer maar weer. Don't forget to like and subscribe. Till next time, bye bye.